Defensie. Vroeger had ik wel wat behoefte aan structuur, een beetje dat avontuur. Dat haak ik voel in Defensie. Ik denk dat ik echt wel een passie heb voor mijn werk. Ik ben militair, ik ben het al heel lang. Dat is, op een gegeven moment is dat waar dat bewust. Het is meer dan alleen nog een beroep. Wij zaten daar in de winterperiode, dus kerst en oud en nieuw heb ik in Litouwen gevierd. En daarnaast toch ik een studie en daarvoor in ik stage in een verzorgingshuis. Jij doet dit vaker dan ik, dus ik doe de regels alweer net, hè? Ja. Glok, hoe komt die net? Dat moest zelf creëren. Als het alleen nog maar op de bank iets zitten en zielig iets zitten wijzen, dan weet het niet. Ik ben in Friesland geboren, ja, in de Tjongeschans. Dijbesteving, te geren eten. Als het Fries praten, kist maar in, dan had het mensen futten dadelijk dat vertrouwen van hey, dat is een van u. Ik ben Volkert, ik ben militair en ik doe het cardio Fries.